Je hebt een heel uitziekerij. Een hele grote mensen denken dit maar wat dom wasje, maar er komt nog wel wat meer bij in zo'n grote organisatie. Men, die hebben echt een hele prot. We hebben wel 100 kilo. Op één dag? Ja, dan is het na het weekend en dan is er een hele bult als je binnenkomt. En dat gaat je man door de hand? Ja, dat gaat dus altijd door de hand heen. Hoe lang werk je hier al? 40 jaar bijna. Doe maar. Ja, ik ga het mijn jubileum. Dus. En altijd hier op een wasseretten? Nee, ik ben vroeger op afdeling begonnen schoonmaken en toen heb ik nog in de havenskeuken zitten. En de laatste 35 jaar zit ik hier wel. Ja. En nog altijd maar nog? Ja, zeker, zeker. Weer een hele leuke ploeg met vooral hier bij mijn snachten. En nee, dik in de waarde. Zo naar de Rooswolle. Zoals je weet heb ik geen tijd, dus zocht ik een flinke meid om voor mij de was te doen. Maar die dame vroeg steeds meer groen. Zoals je weet heb ik geen tijd, dus zocht ik een leuke meid om voor mij de was te doen. Maar die dame wou oh. Kleine wasjes, grote wasjes, doe ze in je wasmachine. Laat maar lekker draaien, steeds verrennen. Wasmachine. Kleine wasjes, grote wasjes, stop ze in je wasmachine. Het is wel het werkje, denk ik, hè? Het is heel zwaar werk, ja. Het vullen van de wasmachines, dat is behoorlijk pittig. Want daar gaat toch wel dikke 30 kilo in en dat maakt al je van de groen uit. Het is geen droge was, het is wit, dus het is ook heel zwaar. En dat is met name wat meest zware werk wat er is. Ja. Maar je houdt het al wel 40 jaar vol. Jawel, en dan wat zie je hier. Ja, ik vind het best wel mooi werk wel. Ook omdat we wel een heel leuk ploegje hebben hier. Het is wel gezellig. Ja, ik ga net met Jensen naar het werk daar. Nee, ik vind het leuk. En alles is wel lekker skin, hè? Ja, en alles is lekker skeer als er een hoester geest. Ja. En nou, Joen, tussen ik nog even een was, of? Nou, ik heb een andere kant. Want ik hou het wel bij dus. Ik ben wel in je van de mand leeg houden. Ja. Gif allemaal? Nee, ik heb een verrekt een hekel aan. Ik moet een beetje gewoon houden. Wat gebeurt hier al jaren? Wij zijn hier ontladen voor een kledingtransport naar Roemenië. Daar hebben wij al even verstaring inpakt met vrijwilligers. Hier zit al je kleren in. Dat hebben wij al hier op nummer en op huishouding inpakt. En dat brengen wij er zelf al hier heen. Kijk, en dat delen wij daar weer uit. Er bij mij nog 1541 doden. En daar hebben we 2 vrachtwagens voor. We laden nog uur in en dan morgen laden we nog in. Nou binnen de mooie beneden druk ontladen, maar Jim zwaar je voor de inhoud? Ja. Ja. Wij zijn met 20 vrouwen die zorgen voor de inhoud van de dozen. En dat is zowel kleding als squon en knuffels en linnengoed, dekens, van alles wat. En komt nou in alle dozen hetzelfde goed? Wat zei je al? Komt nou in alle dozen hetzelfde goed?
Het wordt per gezin wordt het indeeld. Hè? Wij hadden dus een lijst bij alle gezinnen. En die worden dus alle jaar zo inpakt dat ieder gezin dus een pakket krijgt. Maar dus jou bepalen eigenlijk wat voor kleding dat de benen in Roemenië jongen krijgen? Ja, dat bepalen wij, ja. Het is altijd beter wat dan niks, hè? Hij je wat een goede smaak? Ja, tuurlijk. We doen het mooiste spul mee. Een spul wat u net aansteert, doen we er net bij. We doen dit nog van oude jaren, dus zijn maar dik 20 jaar. Wij hadden dat nog voor het laatst, omdat wij zijn dus opslagruimte dat wij kwijt dat sterke dat we maar hier uit. Wij kunnen ook nergens plakrijen in het worden, dus wij, helaas, jammer genoeg, ik een hele grote vrijwilliger in het worden, vind het schande dat we ermee ophouden, maar ja, het is net door. We hadden geen ruimte meer, dus ja, het is gebeurd, helaas. 2 vrachtwagens laden wij nog en die vertrekken dus vreed. En wij gaan sneur met een busje gaan als vrijwilliger gaan wij erachteraan. En dat wordt de laatste keer? Dat wordt de laatste keer, ja, jammer genoeg wel.